Jurre! Bodiem Jurre! Bodiem Jurre! Bodiem Jurre! Bodiem Jurre! Bodiem Jurre! Het is ooit ontstaan als het Musude Rock Festival in de kroeg in Reduzum. En nou, dat was wel maar vrij heftige muziek. Een beetje metalachtig en zo. En ja, nou een periode dachten ze, we willen wel een keer naar boeten. Dus dat doen we nu met het Musude Riepenloft Festival. En ja, soort leuke bands. Het liefst uit Friesland. Mijn eigen werk. Beetje wel in de alternatieve scene, maar wel van alles wat. We hadden wat breder lutsen. Dus niet meer alleen maar de Musude Rock, maar van alles wat. Voor iedereen wat. Musude is Reduzum omgekeerd. Ja. Ja, eens maar we de hele naam nemen. Het is eigenlijk het MILF Festival. Ja, ja. Musude Riepenloft Festival. Bodiem Jurre! Ja, we hebben een super hele vette bouwploeg. Die komt hier met al die vrijwilligers uit het dorp. Die komen hier eigenlijk al een hele weekend ben ze hier aan het bouwen. En er wordt alles mooi, een soort pallets, een soort hout. En zo wordt hier ombouwd tot een heel erg cool festivalterrein. Dit hier is het thema Down Under. Dus we gaan Down Under maar MILF. En ja, dan is dus ja, al die gekke verrassingen. Mooie, we hebben 2 grote podia, we hebben een foodplein. We hebben dit hier voor het eerst wordt er een MILF bier gebrouwd. En dan krijgen we dus een speciaal biercafé. Ja. We hebben een heel soort activiteiten van band. We hebben silent disco. Er is overal hoekjes om te zitten, om te eten. Het is echt van alles wat in de kist in eigen hier uitziet. Allemaal alles. Alles bezocht. En alle had alles. Alles bekocht. Alle had alles. En wij huis nog. Nou, wist je, we willen altijd muziek hebben voor iedereen wat. En de bands zelf delen ook een heel soort. En je probeert je altijd te pinnamen tussen de van bands die iedereen wel wat kent. We hebben nou echt een hele grote naam erbij dit hier. Namelijk, ja, de Hoenekop. Ja, wij hadden de Hoenekop. We zijn heel blij mee. Maar we hebben vegenbart. We hebben gewoon een paar hele mooie namen erbij. Ja. En dat lukt mensen. Maar we willen echt wel mensen lukken omdat het een gezellig festival is. En dat leuke foodtrucks binnen. En een soort lokale bedrijven mooi werk. We vinden het ook belangrijk om dus jonge bands een kans te gaan. Dus we hebben sinds 2 jaar een tweede podium waar dus eigenlijk hele wat beginnende bands een plakje krijgen. Om dus ik voor een wat groter publiek te spelen. Ja, dat vinden we gewoon echt heel belangrijk. Muziek is wel echt de hoofddoelstelling. Dus ja, ik denk dat het leuk is voor muziekliefhebbers van heel Friesland, toch? Ja, er zitten een soort muziekliefhebbers in de organisatie. Dus daar komt het echt wel wat uit, denk ik. Het draait volledig op vrijwilligers. We hebben bestuur van zo'n personen. En daarna is dus een hele grote bouwploeg. We hebben Crea-Bea-ploeg. We hebben op de dag zelf haast 50 vrijwilligers ontwerp. Ja. Dus ja, het draait al hier op vrijwilligers. En dat is ja, geweldig. Wat je dan maar in Liedjesdorp Del zetten kan is echt prachtig. Vegenbart hebben we Dan en de Middelman, DJ Sipke hebben we. Ja, we hebben Steek den Draak uit Brabant, we hebben Boombast uit Zwolle. We hebben Florida Man, een hele leuke punkrockband uit Ljouwert. Dokkum Lokaaltje. Dokkum Lokaaltje, net 14, Nostalgie. We hebben nog Morality, dat is een band die beginnen echt crackt. Die hebben wij oppikt op Fitness Stage in Ljouwert, maar 4 mooie. We hebben nog een band uit Reduzum zelf, de Spare Riffs, dus ja. Vinyl DJ Wiets, komt direct uit het dorp. En we hebben nog een surprise act, maar dat hebben we natuurlijk niks gezien. Nee, dus je mag erbij zijn. Ja. Je mag erbij zijn. Arbeiders in Friesland, smieten per het dal. Kom naar de greens en een beetje snel. Want we hebben een putje, de apparaat klaar. Het spotje van de Hollanders, er komt er steeds meer. Ja, het wordt heet hier. Kom een beetje niet blind. Het licht is net